Feestweekend IJsselstein 100 gaat dit weekend niet door. Vanwege de nieuwe maatregelen zijn onder meer de Ouderenmiddag, de IJsselsteinse avond en de dorpsbrunch afgelast. Helaas, we hebben vrijdag moeten besluiten om het af te gelasten. Na het bericht van Hugo de Jonge en Mark Rutte werden er nog aanvullende maatregelen geëist voor evenementen, wat wij ook zien. Ja, we hebben ook het evenement gebaseerd op testen voor toegang. Dat wordt ook verder aangescherpt. Dus voor ons was het helaas onmogelijk om een feest te organiseren zoals wij voor ogen hadden. Ja, flink balen voor iedereen, de organisatie, voor het hele dorp natuurlijk. Maar er zijn wel activiteiten die wel doorgaan, hè? Want afgelopen weekend was het rondje IJsselstein. Ja, het was een historisch rondje IJsselstein afgelopen weekend. Historisch reuntje, zeg glijpotten. En we hebben daar, het historisch reuntje was mogelijk. Het was een doorstroom evenement. Dus dat was hartstikke leuk. We hebben hier gefietst. Er zijn de verschillende plaatsen aangedaan. De Schapskui, de Plaggenhut. Er is echt gezellig met elkaar gebuurd en dat kon allemaal op een veilige afstand van 1,5 meter. Dus dat was echt heel erg leuk. Maar de echte grote feest waar we eigenlijk voor ogen gaan, aankomend weekend, dus 15, 16, 17 en 18 juli, dat konden we niet doen. Nou ja, en goed, het feestweekend gaat helaas niet door, voor iedereen jammer. Maar dat wil niet zeggen dat het dorp stil zit, hè? Want we staan hier, de Pielenreuzen stonden hier op de komgrens. En nu opnieuw versierd met de nieuwe IJsselstein 100 vlag. Dan gaat toch van alles wel door. Ja, zeker. Deze dingen die door kunnen gaan, hebben we gewoon ook door kunnen laten gaan. Dus dat betekent dat we de vlag en daar hebben we dat te maken door CV Wagenbouw, dus carnavalsvereniging. Die jongens hebben ervaring, kennis en ook de energie om dit op te bouwen. Dus de energie is pas 4 weken geleden geboren. En ze hebben hier een prachtige vlag in hele grote opzet gemaakt met de 100 ervoor in strui. Dat is mogelijk gemaakt door het loonbedrijf Henk Gele. Maar er zit nog meer in het vat, hè? Want ook het ondernemersweekend komt eraan en ik neem aan dat er toch wel een keer een feestweekend komt. Nou, dat hopen we ook van harte. Tot 13 augustus gelden dus deze maatregelen die aangekondigd zijn. En wij hopen daarna, ook als de vaccinatie natuurlijk toeneemt van het aantal mensen die gevaccineerd zijn, en het werd steeds beter mogelijk om dit te vieren, dat het ondernemersweekend echt niet in gevaar is. Dat is in september. Dat is een heel groot weekend met alle ondernemers hier die verschillende hotspots hebben opengesteld. En ook centraal in Lovenplein is een locatie waar mensen zich dan, de ondernemers zich echt kunnen laten zien. Dus dat is een heel mooi evenement. Daarna is ook in september nog gepland het nazomer, dat het Henk amuseert, Henk Deters. Dus er zijn zeker een hoop dingen die wel door kunnen gaan, waaronder ook bijvoorbeeld het vlaggen. We hebben opgeroepen om te vlaggen in de maand juli. Daar was volop gehuur aan gegeven gelukkig. En die vlaggen hangen er zoals jullie zien nou nog steeds. En die laten we ook de hele maand juli hangen, minimaal tot 19 juli. En nu? Een hoop dagen vrij denk ik, of niet? Ja, inderdaad. Ik heb deze hele week eigenlijk vrij gevraagd, want het was de week voor het feestweekend. Er is van alles te doen. Nou is er nogal wat minder te doen. Dus ik denk dat ik een paar dagen in mijn tuin ga werken. Ik denk dat het een goed alternatief is. Geen onkruid meer in IJsselstein? Nee, in mijn tuin zal niks meer staan op vrijdag. Nee, zeker niet. Voor het feestweekend wordt nog een alternatieve datum gezocht.